Goedemorgen. Zo, goedemorgen. Hallo. Ik zal even gaan vertellen wat we gaan doen. Want we zitten thuis misschien niet te kijken. En denk van, nou, wat gaat Paal doen? Wat moet je doen met de bus, mensen? Er zijn de zogenaamde tax-free. Nee? Het zijn de zogenaamde tax-free dagen. Nee, het zijn eigenlijk een soort tax-free. Zou je het misschien even uit kunnen leggen, mevrouw, wat u precies gaat doen? Nee, tax-free reizen. Tax-free reizen. Maar eerlijk gezegd gaan wij niet vanwege die tax-free reis, maar omdat wij het heel leuk vinden om naar het noorden te gaan en ook om die borgen te bezoeken. Ja. Want we gaan een hele dag met deze bus, in ieder geval, richting het noorden. En we hebben een tussenstop in de buurt van Groningen, waar we naar een zogenaamde Groningse borgt gaan kijken. B-O-R-C-H-T. B-O-R-G-T. Borgen. Ja, ik ben toevallig net vorige week in Appingedam geweest. En daar logeren wij in een borg. Ik hoor, ze hebben even ja. Daar woonden vroeger de hele rijke herenboeren. Ja. En wij waren zo rijk dat ze zelfs hun dochters in Zwitserland op kost gaan nemen. Je bent goed geïnformeerd. Ja. Je hebt meer verstand van borgen. We gaan naar een borg kijken en dan gaan we daarna aan boord van een schip. En dan gaan wij varen op de territoriale wateren. En dan gaan we tax-free inkopen. Dat is natuurlijk het leukste van de hele dag, want dat is... Heel veel altijd zouden die borden even. De buschauffeur zegt nu wel, wat zei u? Heel veel altijd zouden die borden even. Maar moet je naar Utrecht of niet? Nee, richting Amsterdam. Oh. Even kijken, waar zitten we? Dames en heren, we moeten richting Amsterdam met de buschauffeur. Is allemaal van beet? Links. Rechtsaf. Ja. Moet luisteren, we zitten helemaal fout. We gaan buiten de territoriale wateren varen. Omdat we dan tax-free gaan inkopen. Dus jenever voor 7 gulden, sigaretten voor 8,25. Een super bingo. Waar ik eigenlijk voor ga. En dan hebben we ook nog een verrassingscadeautje. En dan om 5:30 gaan we in de bus terug naar Amsterdam. Dan nemen zij de bus terug en wij nemen gewoon natuurlijk nog TV-mensen. Een helikopter. Goed. Op naar Noorn. Hé, Cor? Ja. Kom naar Noorn. Ik ben zo met je heftig gaan vrij hoor. Nee, ik heb helemaal geen grenzen. Oké, ik ga al meer naar buiten lezen tot Elm en Lloyd. Het hoge Lloyd. Zijn we nou bij? Ja. Je ook zit in de koffie. Ik ook. Oh. Gaat het goed, dames? Ja, prima. Bent u al keren geweest, of niet? Al laatst of haar. Echt waar? Ja. Hoeveel keer is het dan dat u deze... De derde keer. En gaat u voor het winkelen, voor de bingo of voor de... Nou, voor de gezelligheid. Voor de gezelligheid. Ja, leuk. Voor de gezelligheid. Je bent een dagje van de straat. Op zondag in plaats van de kerk, hè? Ja. Dat is een zegt u? Zwaar nee, nou, maar wat die tax-free, ik heb gehoord dat dat beestachtige tafereelen zijn, hebben de tax-free kopen. Nou, dat valt wel mee. Maar wat gaat u nou allemaal kopen? Nou, een lekkere neusje. Jenever. Nou, u moet er maar van geloven, zien kent niet meer. Naar links passeren we Emmeloord, een van de weinige gemeentes met toch een klein beetje industrie hier in de polder. Jullie kennen elkaar allemaal, of niet? Nee hoor, wij zijn buren. Buren. Vriendinnen. Nou, buren. Vriendinnen. Dat is haar en wij hebben haar erbij. Mevrouw uit de banketbakkerij, hebben we net even over gehad, dat ze dus echt elke morgen... Hoe laat moet je dan opstaan om brood te bakken? 2:30, hè? Ja. S'morgens. Ik heb tijd. En tot hoe laat moet je dat dan doen? Tot 5:00? 4:00. En dan gaat u weer naar bed? Ja. Dan moet om 8:30 die zaak weer open. Dat u dan niet de enige vrije dag op zondag lekker blijft uitslapen. Nee hoor, lekker zo. Met z'n allen. Ja. Bent u vroeger fotomodel geweest of niet? Ik niet. Is het echt zo bij van... Echt van, ja. Echt potsierlijk. Zeg al wat, zie je wel? Ja, echt. Oh ja, ze heeft net lipjes gedaan. Jij bent zeker de leukste thuis. Wat een humor. Kom hier maar uit. Nee, je komt niet meer. Pak dat mee.
Kom op mijn rug. Pas op dat je uitgeluid. De leukste thuis. Dames en heren, drink rustig uw koffie op. We hebben, dat gaat, hebben we tijd genoeg. Maar ik wou graag over 10 minuutjes vertrekken. We gaan zo dadelijk eerst naar Lens. En in Lens gaan we eerst de Verhilversumborg gaan bezoeken. Helaas, ik had er zelf ook meer van verwacht met Cor. Ja, maar... zegt een mannetje, ik blijf het fruitje. Hij is een mannetje. We gaan naar Uithuizen, naar de Menkemaborg. En die kunnen we wel bezoeken. We hebben ook gelijk weer gelegenheid naar het toilet te gaan. We kunnen even een bak koffie drinken. We krijgen een prachtige mooie rondleiding van de meisjes van het VVV. Dus zorg dat u eerst hier even naar het toilet bent geweest. Ja, de sfeer is een beetje gelaten. Omdat, ja, we zitten nu al bijna, nou, dikke twee uur in deze bus. Dames en heren, wij komen straks bij de tafels langs met bingo-kaarten. 5 gulden per stuk. Als u er nog een kaart bij wilt kopen, kunnen u er eentje bij nemen voor 5 gulden. Dat is dan voor de magnetron of de stereoradio. Dank u wel. Geef het Duitse kamp toe. Hé, hey, geef het Duitse kamp toe. Hallo. Grüß Gott. Grüß Gott. God. Ze zien het aan knit. Ze zien dat knittenknotten. Ja. Wie nennen ze dat? Knitknotten, knotten? Heken. Heken. Ja. En ze hekelen die ganze dag? Nee, hier heb ik meer tijd wie trouwens. En terug kregen ze weer hekelen. Ja. In een autobus. Ben je niet goed tegen je? Ja. En ze komen voor de reizen aan boot. Oh, de vuur dat inkauven toen. Beide. Dat zijn uitvloer, ne? En ze zijn zwestern. En we lieben die Holländer. Maar we dik vinden ja. En we lieben die Duitsers ook. Ja. Nee. Ja, wie, die jongere generatie, die oude generatie niet. Die hebben die klik niet gemaakt met de Fahrrad. Maar wie zijn de jonge generatie? En die zeggen ja, zum de Duitsers. Ja, die jongen worden dit ook lieben. En kennen ze leren? En wie fanden ze niet? Ja. En kennen ze hier Linda de Mol? Ja. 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 Mol, ja. En wie vinden ze Linda de Mol? Süß. Ja. Dus een kleines blondes meisje. Kleines blondes wonder. Met blauwe ogen. Ja. Hör mal zu. Ja. Ik ben een schwule, maar dat weet ze niet. Oh, oh ja. Ik ben een schwule. Nee, ze zijn nog niet meer rood bij geworden. Ja, ik niet. Nou, een klein beetje. Maar het is in Duitsland een schok-effect als ze zeggen dat je een homoseksuele bent. Ja, ooit niet meer. Maar gibt das am Fernsehen ook homoseksuele? Bekannte homoseksuele, ja. Wie Heino of Freddy Beck. Ja, de Harpeling is ook homo. Oh ja, die Harpeling, ja, die ken ik, ja. Ik zie geen volle kaart, meneer. Nee, één van die vakjes moet helemaal vol zijn. Zingen! Nee, een van deze hokjes moet vol zijn. Dit hokje, dat hokje of dat. Eén van die drie moet helemaal vol zijn. Hoorde dit gaan zingen? Ja. Dan moet je zingen. Ja. Zingen. Oh, godje, wat zing je vroeg? Is de dag niet lang genoeg? Nee, de dag is altijd veel te kort. Omdat het tegen vieren, zo'n morgens tegen vieren. Omdat het dan pas echt gezellig wordt. En allemaal, ja! Vogeltje, wat zing je vroeg? Ja, dat is jammer, vrouw, maar wel leuk. Is de dag niet lang genoeg? Nee, de dag is altijd veel te kort. Omdat het tegen vieren, zo'n morgens tegen vieren. Omdat